Ik mag graag fietsen. Het verwondert me altijd dat mensen vaak bij lietse eindjes de auto pakken. Ik zou zeggen, neem de fiets, lekker dwarsen, goed voor de conditie. Hoe zit het eigenlijk met die houkje, wat dwarsens betreft? Autorijden levert nog steeds een belangrijke bijdrage aan de CO2-uitstoot. Maar ik kan net overal op een fiets rennen. Daarom maak ik zo volle mogelijk gebruik van deze elektrische auto. En hoe zit het met jou, Roelof? Ik thuis probeer ik zo volle mogelijk nee te denken door de worsemers en direct nevens te handelen. Neem door de wask. Die kan je thuis in het droger stapje, maar dat kost een soort energie. Je kan ik gebruik maken van de wien. Dan heb je je eigen wienenergie. Dat is dwarsem en het bespaart een soort energie. Zo doen we dat. En wat denkst u ervan, Leeuwen? Nou, ik beleef je een protte willen om mijn tuin. Daar bezie ik dwarsmers bezig te wijzen. En zijn weten, het wichtigste van planten is lucht en water. En daarvoor heb ik deze rijntonnen. Die besparen een protte leidingwater. Nou, dat mag hij aaltje wel onderspreken. Is het net zo? Ja, vind ik hartstikke mooi. Want skien rijnwater, skien maaitje is te gek voor worden. We gaan toe planten die lucht en water nodig hebben. Lucht broeken was meestal ik een soort. En tot mijn vernuwering binnen een heel soort mensen die broeken nog steeds de gloeilampen. En dat kun je heel simpel vervangen door ledlampen. Kost geen enkele moeite en je hebt hartstikke mooi licht. Haaien, broekst al ledlampen? Als je daar hoest in je zwaar genoeg te maken in dit bureaulampje, er zit al lang een spaarlamp in. Ik maak me de laatste tijd wat vaker er ook over dit soort computerapparatuur. Ik gebruik dit ding nou om mijn stekker in op te slaan en te lezen dus. En daardoor bespaar ik al een mooi papierstarig hoor. Dus ik denk dat ik op die manier mijn bijdrage al wil leveren. Bist u trouwens al zover, Albert? Wat door jimme soort ontworsemers. Maar ik heb vanzelf met mijn zonnepaneel. We hadden 60 te lezen. Bij u gaat de zonne verneerd op, maar hij levert ook nog wat op. Wat zo'n de inwoners van uw gemeente zoals Sofia wijzen? Wat zo'n zeiden we? Ze het haar vrede? En wat nog stoon ontworsemers? Help ik mij en maak je Noord-Friesland clear voor de toekomst.